Het duurt niet lang meer voordat we 2026 inknallen met vuurwerk. En dat voor de allerlaatste keer. Van de volgende jaarwisseling is er een vuurwerkverbod. Vooral voor de verkopers een gemis. Zoals bij Enno Belderok in Oostburg. Hij doet deze laatste keer extra goede zaken. Vooral de voorverkoop is wat hoger in aantallen, maar ook in uiteindelijk het besteden bedrag. Ik heb ook wel de indruk dat mensen wat sparen, die het dan voor volgend jaar ook al kopen. En hoe het zich allemaal gaat ontwikkelen het komende jaar, dat is voor ons ook nog een beetje raadsel. Wij mogen maximaal 10 ton binnen hebben en we zitten nu ongeveer op een 8,2. Ja, en gaat het allemaal de deur uit? Dat denk ik wel, ja. Meestal is dat bij ons toch wel zo. Maar ik denk dat van het jaar wel helemaal de boel leeg gaat. En dat alles leeg raakt is precies waar Enno op hoopt. Want alles wat overblijft moet weg. Lege bunkers is wat hij dan overhoudt, al kan hij daar niets meer mee. Hij hoopt op compensatie, maar daar is nog veel onduidelijkheid over. Daar hebben ze het wel over. Ook alleen degene die die compensatie moet geven, die denkt daar met een kleine som van af te komen. En degene die het vraagt, die probeert het beste eruit te halen. Dus ook daar is niets van duidelijk. Het maakt het allemaal lastig voor Enno, want hij begrijpt dat je voorzichtig moet zijn. Maar als je zijn mening echt vraagt, dan denkt hij... Dat het grootste probleem bij de mensen zelf zit. En dat heeft niks met vuurwerk te maken. En ook onze overheid, zolang die toe blijft staan dat je een baksteen gooit naar een hulpverlener, kun je alles verbieden van de wereld. Maar dat ligt niet aan die baksteen, dat ligt echt aan degene die dat gooit. Zit er na dit jaar dan misschien een toekomst in België in? Nou, daar wordt naar gekeken, maar omdat natuurlijk gewoon het weer niet duidelijk is wat de overheid met ons wil, ja, loopt iedereen een beetje in de spagaat. Ondanks alles heeft Enno zin in de dagen die hem te wachten staan. Tuurlijk, het is altijd heel erg leuk. We hebben altijd vrolijke mensen en die 3 verkoopdagen die vliegen om. Maar de grote klappers die blijven nog komen hoor. We hebben ondanks een vuurwerkverbod, geloof ik er helemaal niks van dat er geen vuurwerk meer afgestoken wordt.